Op gewoon plakken zocht het ziekenhuis er net sacries meer uit. En dat mat en kino's vinden de medewerkers. Na alle negatieve berichten willen zij wel wat positiefs doen zien al. Het wordt een soort van teambuilding die het ziekenhuis wat opsmiet. We willen graag iets doen voor het ziekenhuis en een heleboel dingen gebeuren natuurlijk ook in samenwerking met Nijsmellingen. En toen zeiden de medisch specialisten, maar we willen ons ook naast de goede zorg natuurlijk ook onze handen uit de mouwen steken. Iets wat we echt gelijk kunnen zien. En zo zei iemand, nou misschien kunnen we wat gaan verven. En toen zei, nou dat is een goed idee. Dus zo is Verf de Zielsbergen ontstaan. Nou, dat vind ik natuurlijk een hartstikke leuk idee, hartstikke goed idee. Ik was ook gelijk enthousiast toen ik het hoorde om mee te doen. En waarom ik het zo belangrijk vind, omdat je ook laat zien aan iedereen in Dokkum dat we hart hebben hier voor de zaak. Er binnen zelfs gewone Dokkumers die het haar melden om te helpen. Er is eerst nog geen verlet van, maar ze hebben wel orenhelp nodig. Nou, wij zoeken nog wel sponsors, maar voornamelijk dan ook sponsors in verven, materialen en stijgers. Want het is een heel hoog trappenhuis, dus we moeten wel wat materialen hebben om goed hoog te kunnen, om overal bij te kunnen. Op 6 april zullen de medewerkers op haar vrije dag het trappenhuis van het ziekenhuis schilderen. Maar mogelijk worden er later ook nog orenputjes oppakt.